dus spelen wij hier lekker even buiten. En daarna gaan wij richting de tent. Vergeet vooral niet om in die 20 minuten ergens nog even je kaartjes op te halen bij de kassa. Kom je binnen. Bij camping Het Goede Leven in Eerde kwamen dinsdag tientallen kinderen met hun ouders kijken naar een circusvoorstelling van Circus Snor. De naam van de voorstelling is Fête Magnifique. Een magnifiek feestje dus. Een naam die het circus niet voor niets heeft gekozen. Het jaar is tot ons tiende jaar, dus Fête Magnifique. En we maken er een magnifiek feestje van. We werken met een kleine pool artiesten, maar ze kunnen eigenlijk van alles. Dus van vuurvreten tot hangen in de doeken of in de touw. Acrobatiek, op elkaar klimmen, jong leren, eigenlijk van alles. Ja, wat me opviel, er zat ook heel veel theateraspect toch ook wel in. Hè? Is dat ook een beetje kenmerkend voor jullie show? Ja, zeker. Ja. Want gewoon alleen maar trucjes achter elkaar vinden we zelf niet zo leuk. Dus we proberen er altijd nog een sausje overheen te gooien. Een verhaallijntje of een aantal grappen. En daar, ja, de theatrale kant, dat hoort er nou helemaal bij ons. Ja. Circus Snor is al jaren een graag geziene gast op de camping in Eerde. We merken dat ook gewoon mensen op de camping staan omdat wij er deze periode komen. Dus je hebt ook een beetje vast publiek opgebouwd. Het is een hele leuke camping, hele aardige mensen. En we hebben hier ons eigen plekje. Dus wij zijn heel blij dat we hier ieder jaar weer mogen neerstrijken. Het Eerdse publiek deed ook goed mee met de voorstelling. Het was een enthousiast publiek. Dus er werd hard geklapt en gelachen en gewezen. Dus dat vinden we hartstikke leuk. Want dat maakt de voorstelling ook een beetje dynamisch als er wat gebeurt vanuit het publiek. Dus heel leuk. De kinderen genoten erg van de show. Vooral één onderdeel bleef erg bij ze hangen. Wat vond je nou het coolste om te zien? Dat ze vuur in haar mond deed. Vuur in de mond. Ja, waarom? Omdat, dat vind ik wel bijzonder hoe ze dat doet. Omdat het is vuur. Wat vond je nou het gaafst om te zien? Vuur in je mond. Ja, maar waarom vond je dat gaaf? Omdat ze helemaal geen pijn kreeg. Dat is knap, hè? Ja, en ik weet de truc. Oh, vertel. Ze deed in een blikje en daar zat stof in dat je geen pijn krijgt. Dat is het. Ja, durf je dat zelf ook? Nee. Ja? Alleen maar met dat stof dan. Donderdag staat het circus een paar kilometer verderop, bij camping Hartje Groen in Schaik. Wat kunnen de mensen daar verwachten? Nou ja, dat is exact dezelfde voorstelling. Maar goed, Schaik weer een ander publiek, andere camping, andere mensen. En we gaan gewoon dezelfde voorstelling spelen. Hopelijk met net zoveel energie en ook weer lekker weer.